Het kabinet kiest voor Borselen voor de bouw van 2 nieuwe kerncentrales. Dat melden verschillende media op basis van bronnen rondom de coalitiepartijen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Hogere straf voor steekpartij in Goes. En Middelburgse kabouter Klus kan eigenlijk helemaal niet klussen. Goedenavond. Het kabinet wil 2 nieuwe kerncentrales bouwen in Borselen. Dat melden meerdere media op basis van bronnen rondom de coalitiepartijen. De bouw van de centrales was al aangekondigd in het regeerakkoord. En Zeeland was altijd al een van de favoriete locaties voor de bouw van de 2 nieuwe centrales. Volgens de bronnen zouden de centrales er in 2035 al moeten staan. Ik praat erover verder met collega Ariana Lafort. Ja, Ariana, meerdere media melden dit dus. Is het al bevestigd vanuit Zeeland? Nou ja, vanuit Zeeland nog niet. Daar kun je heel duidelijk merken dat ze nog wachten op de officiële brief die er vrijdag zou komen. Maar ja, duidelijk is, kort voor 4 uur kwam er bericht vanuit de redactie van RTL dat zij de hand hadden weten te leggen op die brief. En inmiddels zojuist is bekend geworden dat ook de NOS bevestigt dit nieuws. Ze zeggen, we hebben dit uit kringen, uit de coalitiepartijen. Dus ja, daarmee kun je toch wel zeggen dat het nieuws bevestigd is. Ja, er waren natuurlijk meerdere locaties in de race voor die centrales. Waarom is Zeeland eruit gekomen? Ja, van oudsher was Zeeland al favoriet. Uiteindelijk bleven er 3 locaties over. Dat waren de Eemshaven in Groningen, de Maasvlakte in Rotterdam en Zeeland. Ja, de Eemshaven, dat ligt politiek gevoelig in die zin dat Groningen, toch na al die debakels die ze daar al achter de rug hebben, dat ze daar niet zo hebben op een kerncentrale. De Maasvlakte wil zich liever richten op waterstof. En in Zeeland werd gezegd, wij willen die kerncentrales graag hebben. Ook met het oog op de hoogwaardige werkgelegenheid die dat met zich meebrengt. En we hebben hier ook voldoende koelwater. En ook het politieke draagvlak onder de bevolking is groot. Ja, wat moet ik me bij voorstellen bij de centrales? Worden ze net zo groot als deze jongen? Nou ja, wat we hier zien, dat is inderdaad de centrale. Die zijn ze begonnen te bouwen in 1969. Is vanaf 1973 in gebruik genomen. Is een centrale van 500 megawatt. De 2 centrales die erbij komen, die zijn ieder goed voor 1500 megawatt. Dat wil niet zeggen dat ze een x-aantal keer zo groot zijn. Het zijn natuurlijk nieuwe generaties kerncentrales, die gewoon meer vermogen kunnen leveren. En dus kleiner. Nu is er altijd gezegd dat er voldoende draagvlak zou zijn voor de komst van die centrales. Maar is dat ook zo? Nou ja, wat ik net al zei, over het algemeen is er inderdaad voldoende draagvlak in Zeeland voor deze kerncentrales. Want we zijn een aantal grote industrieën verloren. De marinierskazerne, die is er niet gekomen. Dus we zijn blij met deze hoogwaardige werkgelegenheid. Het is wel zo, vraag je het aan de inwoners van Borselen, dan hoor je toch wel geluiden dat zij voelen, bij sommige mensen, dat het hen toch wel een beetje door de strot wordt geduwd. Ze zijn bang dat ze straks tegen wel heel veel koepels aan zitten te kijken. En bedenk ook wel in politiek opzicht. Fracties in Provinciale Staten van Zeeland, PvdA en GroenLinks, die samen de statenverkiezingen ingaan in maart, die zeggen allebei liever geen kerncentrales. Nou, wordt dus nog afwachten. Ariana, dankjewel. Een 31-jarige Goesenaar is in hoger beroep veroordeeld tot 6 jaar cel vanwege een steekpartij in mei 2021. De man kreeg ruzie met een bekende over geld. Dat liep uit de hand, waarop de man het slachtoffer meerdere keren stak in rug, nek, hoofd, buik en beide armen. De man was hiervoor eerder al veroordeeld tot 3 jaar cel door de rechtbank in Middelburg. Maar het gerechtshof komt dus nu met een hogere straf, omdat de man volgens de rechters doelbewust een koksmes is gaan halen thuis. En het Openbaar Ministerie gaat in hoger beroep tegen de straf die de jongen van 17 jaar heeft gekregen voor de moord op de 15-jarige Tim. Waarom ze in hoger beroep gaan is nog niet duidelijk, maar omdat vandaag de termijn verloopt waarop een hoger beroep kon worden aangetekend, deed het OM dat nu ook uit voorzorg. De 17-jarige werd 2 weken geleden veroordeeld tot een celstraf van 2 jaar met TBS, terwijl 12 jaar met TBS was geëist. Er zijn vandaag kroketten die er aangeboden worden en daar ga ik er zeker 1 van nemen. Oude tijden herleefden vandaag bij de Westerschelde-ferry. Aan reizigers was gevraagd wat ze het meeste misten bij de veerdienst. En het meest gegeven antwoord was de warme snack. En daarom keerde de kroket vandaag voor 1 dagje gratis terug. Een knipoog naar het verleden natuurlijk, toen op de oude PSD-schepen een broodje kroket voor velen onmisbaar was tijdens de overtocht. Maar de terugkeer van de kroket vandaag is eenmalig. Het is te moeilijk om op deze boten ook een warme snack neer te zetten. Dat vraagt logistiek het een en ander en aanpassingen aan de boten. Nou, dat gaan we eigenlijk niet doen, want dan is de looptijd van deze boot bijna voorbij. Het bleef dus bij een ludieke actie vandaag, die overigens alleen was bestemd voor abonnementshouders. En koopjesjagers opgelet, want dit café in Westdorpen is goedkoper dan een biertje.
Want wie wil mag het namelijk gratis overnemen, inclusief de inboedel. De krukken blijven staan, tafels blijven staan, stoeltjes blijven ook staan, tafeldecoratie blijft er ook achter. Hierachter is alles nog voorzien van glaswerk en ook dat zal hierachter blijven. Koffiemachine kan je zo mee starten en ook die zal hier blijven staan. En wie denkt dat er nu nog een addertje onder het gras zit, heeft het volgens de uitbater bij het verkeerde eind. Ik heb ook reacties ontvangen waarin mensen zeggen, wij missen de kleine lettertjes. Maar nee, ja, die zijn er niet. Dit is het. En mooier kan ik het niet maken. En de nieuwe cafébaas wordt eigenaar van een café, inclusief feestzaal, podium en terras. Het enige dat je zelf hoeft te betalen is de maandelijkse huur. Gemeenten houden mogelijk veel geld over aan de opvang van Oekraïense vluchtelingen. Van het Rijk krijgen ze namelijk een vergoeding per opgevangen Oekraïner per dag. Uit voorbeelden uit de rest van het land blijkt dat gemeenten daar grote bedragen aan over kunnen houden. Maar of de Zeeuwse gemeenten ook geld overhouden aan deze opvang is niet bekend. Want gemeenten houden de kaken stijf op elkaar en willen er niks over zeggen. Gemeenten hebben recht op een bedrag van €83 per opgevangen Oekraïner per dag. En dus kan het totaalbedrag per gemeente flink oplopen. In de zomer kregen we een tip die gaat over het feit dat gemeenten veel geld krijgen voor de opvang van Oekraïense vluchtelingen. Een tweede bron bevestigde dat. En in oktober publiceerde de krant dat de gemeente Os in Brabant maar liefst €6 miljoen overhoudt aan de opvang van Oekraïense vluchtelingen. Maar de Zeeuwse gemeenten willen er niets over zeggen. Burgemeester Erik van Merriënboer van Terneuzen voert namens de Zeeuwse gemeente het woord over dit onderwerp. Volgens hem is het logisch dat de gemeenten geen bedragen willen noemen. Wij hebben op een goed moment natuurlijk vanuit een landelijk gecommuniceerde vergoedingsregeling hebben wij nogal wat initiatiefnemers gehad die denken, nou ja, maar als gemeenten zoveel geld krijgen, dan kan ik dus zoveel geld vragen. Dus dat maakt dat wij, als het gaat over welke kosten we maken, dat we ook juist in het belang van het zuinig omgaan met publieke middelen, is dat we best terughoudend zijn over wat er nu op dit moment betaald wordt. Ja, en ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Ja, eigenlijk best logisch dat er geen bedragen worden genoemd, toch? Nou, niet bepaald. Het is niet transparant op dit moment. We hebben simpelweg aan elke gemeente gevraagd, wat zijn de totale kosten tot nu toe? En hoeveel geld is er tot nu toe binnengekomen vanuit het Rijk? Daar willen ze geen antwoord op geven. Er wordt verwezen naar volgend jaar. Dan wordt er gezegd, het komt wel bij de jaarrekeningen. Maar ze willen het niet zeggen. En dus is nu eigenlijk onduidelijk hoeveel geld elke gemeente nou krijgt. Of ze het ook echt nodig hebben. Ja, kortom, het is niet controleerbaar. Ja, een gevoelig onderwerp dus. Komt dat ook vanwege de grote bedragen die ermee zijn gemoeid? Daar lijkt het wel op. Kijk, de gemeente Os in Brabant heeft naar aanleiding van vragen daar gezegd, nou, wij houden €6 miljoen over. Maar hier wil niemand iets zeggen. Ze verwijzen allemaal naar één woordvoerder. Ja, die geeft geen concreet antwoord op de vragen. Ja, ergo, het is dus onduidelijk om hoeveel geld het nou gaat. Ja, hoe gaat dat dan nu verder? Nou ja, het is vooral aan de gemeenteraden. We hebben al enkele reacties binnengekregen. Zo gaat bijvoorbeeld de partij 50PLUS in Vlissingen schriftelijke vragen indienen. Want, zo zegt fractievoorzitter Chris van Wezel, en ik citeer, dit is een wake-up call, openheid is van belang en ik zou willen weten wat er precies is binnengekomen. Einde citaat. Ja, dus het is afwachten op de antwoorden op die vragen, anders op de jaarrekeningen. Heiko, dankjewel. Veel mensen hebben mogelijk in de rij voor de kassa gestaan zonder dat ze er erg in hadden dat een jeugdidool naast hen stond. Maar dat is het voordeel van het werk van Aimee Anthony. Zodra hij het pak van Kabouter Klus uittrekt uit de populaire kinderserie Kabouter Plop, gaat hij gewoon weer op in de anonimiteit in zijn geliefde Middelburg. Jarenlang droomde ik van een bezoek aan het echte kabouterbos. Ik keek elke dag naar Kabouter Plop, hupste mee op, draai een keer in het rond en stamp met je voeten op de grond. En nu ben ik er en het is gewoon in Middelburg, want Kabouter Klus woont hier in Middelburg. Hallo kidoki Simone, welkom in het kabouterbos in Middelburg. Tjup tjup. Draai een keer in het rond, stamp met je voeten op de grond. Zo gaat de kabouterdans! Je zou het misschien niet zeggen, maar acteur Aimee Anthony is toch echt dezelfde persoon als Kabouter Klus. Ik ben niet dik en ik zal ook nooit dik worden. Een personage uit de kindertelevisieserie Kabouter Plop over 4 kabouters. Een miljoenenpubliek kent hem als Kabouter Klus, maar toch kan Anthony gewoon anoniem over straat. Dat is wel handig, denk ik. Ik kan door heel Middelburg lopen, ik kan naar de sauna gaan, ik kan naar de supermarkt gaan.
En ik ben een anoniem iemand. Ik ga op in de massa. Voordat Anthony de rol van Kabouter Klus speelde, zat hij decennia lang bij het Koninklijk Jeugdtheater in Vlaanderen. Toen de subsidiekraan daarvoor werd dichtgedraaid, werd hij werkloos. Toen stond ik op straat op mijn 50ste. Een heel moeilijk moment. Ik was kostwinner, vader van 2 kinderen. Die studeerden. Dus dat was een hele moeilijke periode in mijn leven. En toen ben ik op zoek gegaan naar ander werk. Hij klopte aan bij Studio 100 en kreeg daar de baan van Kabouter Klus aangeboden. Ik dacht, werk is werk. En ik dacht, ja, dat loopt misschien wel een jaar of 2, 3. Dan ben ik toch weer 2, 3 jaar ouder ondertussen. En dan zien we wel weer verder. Die 2, 3 jaar zijn er intussen 25 geworden. En al die jaren pendelt hij op en neer naar België vanuit zijn huis in Middelburg, waar hij al 35 jaar woont. Maar ik hou wel van al die zeeuwen, hoor. En ik zou hier nooit meer weg willen. Nee, waarom niet? Nou, ik ben hier helemaal ingeburgerd, vind ik zo. Ik hou van het huis dat ik hier mag bewonen. En van een prachtige tuin. En ik hou van het fietsen, van het Veerse Meer. Ik heb jaren een klein kajuitjachtje gehad in Veren, waar ik dan, als ik al eens vrij was, met mijn vrouw en de kinderen onze weekends op doorbracht en zo. Dus in dat opzicht ben ik helemaal wel ingeburgerd. En of hij dat huis eigenhandig in elkaar geklust heeft? Helemaal niet. Helemaal niet. Want ik woon in een monumentenpand en nee, ik kan hier echt niks. Desondanks is Kabouter Klus de rol van zijn leven. Artistiek heeft dat natuurlijk nog meer body. Dat je kunt zeggen, ik heb Jesus Christ, ik heb die Jezusrol gedaan in Jesus Christ Superstar. Ik heb in 10 dagen op Broadway gestaan in New York. Dat is nog wat anders dan Kabouter Klus. Maar als je nu zegt van, wat is je glansrol? Nou, Kabouter Klus ik ben toch Kabouter Klus geworden in die 25 jaar. En die wil ik nog niet van me afschudden. Het was een kleine wereld vanmorgen, dankzij de mist die op veel plekken hardnekkig bleef hangen. Later klaarde het nog op en waren met name aan de kust nog zonnige perioden. Maar vannacht komt de mist gewoon weer terug, gezellig, met mogelijk ook dichte mist dat tot morgenochtend blijft hangen. Gelukkig ook weer zonnig bij maximaal 9 graden. En tot zover deze Zeeland voor vandaag. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd nog terecht op onze site of in de app. Voor nu nog een fijne avond en graag tot morgen.